Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En vandaag is aangeschoven Marian van Dijk. Ja. Marian, van harte welkom. Dankjewel. Marian van Dijk, werkzaam bij Zorgzaam, Ja. ook in Oostburg. En ik heb gelezen, help me even, internist, hematoloog, oncoloog Ja. en palliatieve zorg. Palliatieve zorg, ja. Nou, kun je eens eventjes afwisselend toelichten? Internist betekent kennis van de interne ziektes. En dat is je basisspecialisme. Daarna heb ik me gespecialiseerd eerst in de hematologie. En hematologie is een ziekte van het bloed. Dus dat is van de leukemieën onder andere, van de non-Hodgkin lymfomen. Daarnaast oncoloog geworden. En oncologie, ja, dat zijn wat we noemen de solide kankers. Dat betekent dat ik in de praktijk borstkanker behandel, dikke darmkanker, alvleesklierkanker en nog zo'n aantal andere kankers van interne organen. En dan zit er een stukje palliatieve zorg waar ik me nog verder in gespecialiseerd heb. En dat is de zorg voor mensen die niet meer beter worden. En dat heeft niet specifiek te maken met chemotherapie, maar er zitten ook een heleboel andere dingen omheen. Nou, een heel aspect, rij van wat er allemaal speelt natuurlijk. Zorgzaam, kun je er iets van vertellen? Ja, ik ben na heel wat omzwervingen in andere ziekenhuizen, waaronder 4 academische ziekenhuizen, in Zorgzaam beland. Mijn laatste baan daarvoor was in het Maastricht, in het universitair ziekenhuis daar als staflid medische oncologie. Hoe lang is dat geleden? Dat is nu 7 jaar geleden dat ik naar Zeeuws-Vlaanderen ben gekomen. En dat eigenlijk ook vanwege het feit dat ik de academische zorg een beetje beu was. En dat ik graag in een kleiner ziekenhuis dichter bij de mensen wilde werken. Nou ja, toen was deze vacature in Zeeuws-Vlaanderen er. En nou ja, daar ben ik uiteindelijk op aangenomen. Ja, en wat is je dagelijks werk dan ongeveer, als je de dag van vandaag bekijkt? De dag van vandaag heb ik 's ochtends polykliniek gehad, dus dan komen de mensen bij mij op de poli. Dat zijn mensen die chemokuren krijgen, dat zijn mensen met andere interne ziektes. Dat is een spoedpatiënt bij wie er een slechte uitslag was op de scan die ik tussendoor gezien heb. Tussen de poli door loop ik op de afdeling visite waar de mensen zijn opgenomen om te kijken hoe het daar gaat en verdere dingen af te spreken. En vanmiddag heb ik dan tijd om andere dingen te regelen, onder andere het stukje palliatieve zorg. Want we hebben net voordat ik hier naartoe kwam palliatief overleg gehad. Dus met het hele palliatieteam van Zeeuws-Vlaanderen zitten we dan bij elkaar 1 keer in 2 maanden. En dan bespreken we hoe we de palliatieve zorg in Zeeland verder kunnen verbeteren. En dan heb ik de middag, waar ik onder andere ook nog de trombosedienst doordoseer, om me daarop voor te bereiden, dingen te bedenken die we kunnen of moeten gaan doen. En dat is dan typisch een maandag gebeuren? Of dat is typisch een maandag gebeuren. En andere dagen is dat? Dinsdag, morgen bijvoorbeeld, dan zit ik in Oostburg. Dus dan heb ik vanaf 9 uur heb ik poli en dan heb ik de hele dag polykliniekpatiënten. En dinsdag is ook de dag waarin in principe de chemotherapie gegeven wordt in Oostburg. En dat betekent dat mensen bij mij komen. Ik vraag hoe het gaat met de kuren, hoe ze het hebben verdragen. Zijn er veel bijwerkingen? Moet ik dingen bijstellen, ja of nee? En als ze dan bij mij zijn geweest en alles is goed, gaan ze door naar afdeling 2 en daar krijgen ze dan de chemotherapie toegediend. En zo doe je Oostburg en de andere locaties ook? Ja. En welke zijn dat? Alleen Oostburg en Terneuzen. Ik heb eerder in Hulst gezeten, maar ik heb voor Oostburg uiteindelijk gekozen als buitenlocatie. We hebben afgesproken dat we per internist maar 1 buitenlocatie doen, omdat het anders veel te veel reistijd vergt. Hoe groot is zo'n team eigenlijk waar jullie in werken? Binnen de internisten zijn we met z'n 9. We hebben net weer een nieuwe maat aangenomen, maar die gaat pas later beginnen. En als oncologen zijn we met z'n 2. Dat is dokter C en ik. En dokter C doet dan weer poli in Hulst en Terneuzen. En voor de hematologie hebben we dokter Idink, die de problemen met de leukemieën en de lymfomen behandelt. Ja, en heb je dan ook nog vaak overleg met de directie of met
Gaat van bestuur of hoe werkt dat eigenlijk? Want dat weet ik niet. Nee, niet zo heel erg vaak. In principe proberen we alles zoveel mogelijk binnen de maatschap, de internistenmaatschap, te regelen. Daarnaast hebben we natuurlijk rekening te houden met andere specialismen in het ziekenhuis, zeker met die waarmee we vaak samenwerken, zoals bijvoorbeeld de chirurgen. En dan heb je een stapje hoger, heb je de manager. En als je daar pas niet mee uitkomt, dan ga je pas naar de raad van bestuur. Ja. En hoe zit het nou met de huisartsen? Hoe hebben jullie dat contact? We hebben heel veel contact met de huisartsen. De huisartsen hebben ook afgesproken als maatschap dat huisartsen ons in principe altijd kunnen en mogen bellen. Dus wij hebben altijd onze telefoon bij ons, ook tijdens de spreekuren draaien. Dat is soms wel een beetje vervelend voor patiënten, maar voor huisartsen is dat heel erg belangrijk dat ze heel direct contact met ons kunnen hebben. En eens in de 2 jaar hebben wij een bijeenkomst, dat heet Samen Sterk, waarbij we met de medisch specialisten van Zorgzaam en alle huisartsen van Zeeuws-Vlaanderen op een locatie zitten, waarbij we een gezamenlijk programma hebben, een gezamenlijke bijscholing en dan tussen de middag altijd een gezamenlijke activiteit op het strand. En 's avonds een diner en dansen. Gezellig samen zijn. Dat is een heel gezellig samen hoort zijn. Erbij, zeker in zo'n job. Zeker bij, ja. En hebben jullie ook nachtdienst? En, ja, we hebben nachtdienst. Ja, dat hebben we. Ik heb net 4 dagen achter elkaar dienst gehad met oud en nieuw. Het is niet zo dat wij dan in huis moeten zijn, in tegenstelling tot bijvoorbeeld de chirurgen. We hebben ziekenhuisartsen en die doen de opvang op de eerste hulp. En die overleggen dan met degene die dienst heeft. En echt als er iets heel ernstig aan de hand is wat de ziekenhuisarts niet kan managen, dan komen wij in huis. Maar dat komt gelukkig zelden voor. Ja. En dan de volgende dag lopen we visite bij die mensen die zijn opgenomen en dan stellen we het beleid wat meer op scherp. Nou, als ik dat allemaal optel, heb je natuurlijk een heleboel opleidingen. Moet je nou ook nog veel bijscholen? Want het lijkt me een enorme ontwikkeling in die medische wereld. Het gaat maar steeds sneller, denk ik. Ja, zeker binnen de oncologie zijn de ontwikkelingen heel erg snel. Er komen steeds meer medicijnen bij waar je kennis van moet nemen. Het is ook zo op dit moment dat niet alle medicijnen die beschikbaar zijn ook door ons gegeven mogen worden. Door de kleinere ziekenhuizen bedoel ik daarmee. Dus dat zijn middelen waarbij we mensen moeten doorverwijzen. Bijvoorbeeld wat nu net nieuw is de immuuntherapie. Daar is een heel aantal jaren dat we daar mensen moesten doorverwijzen. Inmiddels weten we dat het nu bij ons ook ingekocht gaat worden en dat wij ook deze middelen mogen geven. Daar moeten we eerst een soort bijscholing voor volgen, zodat we goed weten wat de bijwerkingen zijn, dat we dat goed kunnen managen. En dan kunnen wij daar ook mee aan de slag. En ja, zo zal dat in de komende jaren denk ik steeds meer gaan gebeuren. Ja. Zoals, hebben we het natuurlijk over veel fysieke gebeuren gehad, het lichaam. Maar met de geest, daar moet je natuurlijk ook nog wat. Hè? De angst met kanker. Krijg ik het wel, krijg ik het niet? Hoe gaat dat? Ja, die angst van kanker, krijg ik het wel, krijg ik het niet. Dat zie ik mensen ook wel mee langskomen. En dat is soms heel erg moeilijk om daarmee om te gaan. Omdat je weet niet of en wanneer je kanker krijgt. Net zoals je niet weet wanneer je of je een ongeluk bijvoorbeeld krijgt. Een goede vergelijking. Ja. Sommige dingen zijn belangrijk waarvan ik denk van we hebben inmiddels een aantal bevolkingsonderzoeken in Nederland. Welke doen jullie? Wij werken in principe met allemaal mee. De bus voor de borstkanker, die mensen komen, als ze iets zien op die foto van de borst, worden die naar ons toe verwezen. Dus mammografie is het? Mammografie. Ja. We doen mee niet aan het uitstrijkje voor de baarmoederhalskanker. Dat is iets wat alleen bij de huisarts plaatsvindt. Maar sinds een paar jaar doen wij ook mee als ziekenhuis aan de dikke darmkanker screening. En daar hebben we, moet ik zeggen, al een heel aantal tumoren uitgehaald. Tumoren die soms al uitgezaaid bleken, maar ook gelukkig heel veel tumoren die nog niet uitgezaaid bleken en waarbij mensen dus genezend geopereerd konden worden. Dus dat, als je die angst hebt, is dat belangrijk, denk ik, om daaraan deel te nemen. En angsten voor kankers die niet,
in een bevolkingsonderzoek zitten, ja, daar kan je heel moeilijk wat mee doen. Ja. En wat ook belangrijk is, en daar krijg ik ook wel veel verwijzingen voor, is mensen bij wie kanker in de familie zit. Ja. Hè, we weten ook wat dat betreft op dat niveau steeds meer. En binnen de borstkanker zijn natuurlijk de hele bekende afwijkingen in het DNA die grote kans geven op het ontwikkelen van borstkanker en ook eierstokkanker. Binnen de colorectale, de dikke darmkankers zijn dat ook. Zijn daar een aantal dingen bij, wat ook weer inmiddels standaard is dat we daar naar kijken op weefsel van de tumor van de patiënt zelf. En zo blijven die doorontwikkelingen gaan en daar zijn wij alert op. En op het moment dat wij dat horen, en soms krijg ik ook bijvoorbeeld van de huisarts een vraag van, goh, mijn patiënt maakt zich ongerust, dit en dat, zoveel verschillende kankers. Ja, en dan kan je soms zeggen van, nou, laat toch maar komen, want ik denk dat dit misschien wel wat is om naar te kijken. En soms kan je zeggen, nee, dit is echt allemaal toeval, dit hoort echt niet bij elkaar. Kijk, en kanker is natuurlijk op dit moment volksziekte nummer 1 en ook doodsoorzaak nummer 1. Ja, ja. En dat komt vooral omdat vroeger was dat hart- en vaatziekte, maar ja, de cardiologen hebben dat allemaal met medicijnen en met ingrepen heel goed naar beneden kunnen drukken. We hopen dat het met kanker ook kan, maar ja, dat zal nog wel even de tijd vergen, denk ik. Hoe denk je dat? Want dat vraag ik me ook altijd af. Gaat dat de goede kant op? Het gaat zeker de goede kant op. Als ik vergelijk met 10 jaar geleden, hebben we veel meer mogelijkheden om te behandelen. Sommige gaat het heel erg goed en kan je mensen ook al met uitgezaaide ziekte heel lang goed onder controle houden. En soms heb je een uitgezaaide ziekte die achter elkaar de verkeerde kant op schiet zonder dat je iets kan doen. En dat zijn dan ook dingen waar je ook gaat overleggen met academische ziekenhuizen. Van, goh, hebben jullie nog wat? Hebben jullie nog wat? Ja. We doen zaken met het Erasmus MC, met de Daniel de Hoed. Maar heel vaak bel ik ook met het Antonie van Leeuwenhoek ziekenhuis, het Nationaal Kankerinstituut van Nederland. Ja, die hebben ook de wijsheid niet in pacht. Nee. Ze zijn steeds verder aan het kijken hoe het op DNA-niveau staat met tumoren. Kunnen ze daar wat in vinden? Hoe werking van tumoren, hoe je kan voorspellen hoe het beloop van zo'n ziekte is. Dat is ook nog lang niet uitgekristalliseerd. Nee. Ik denk dat het in de toekomst er naartoe gaat dat als mensen kanker krijgen, dat er naar het weefsel goed gekeken wordt, dat daar een aantal speciale bepalingen op zit, die wij niet hier kunnen doen, maar die centraal in Nederland geregeld worden. En dat er op een gegeven moment, en daar zijn ze mee bezig binnen onze beroepsvereniging, dat die mensen worden besproken in misschien 4 teams in Nederland. Misschien dat ze er zelf naartoe moeten, misschien dat wij dat voor ze kunnen doen. En dat er dan op een gegeven moment een advies komt, zo is de beste aanpak. En dat wij dat dan dicht bij huis bij de patiënt kunnen behandelen. Ja. Ik denk dat de toekomst gaat zijn. Dankjewel. Dicht bij huis, laten we ons focussen op Zeeuws-Vlaanderen. Zorgzaam, hoe scoort Zorgzaam eigenlijk landelijk? Als je ziet, ik heb net even gekeken naar de Elsevier-enquête en daar scoren we net boven het gemiddelde. Ja, dat is natuurlijk van het hele ziekenhuis. Dus qua kankercijfers kan ik alleen zeggen dat wij participeren binnen een breder netwerk. Zeeland, Brabant en dan het Erasmus MC. Embrace heet dat netwerk. En dat netwerk gaan we ook onze cijfers, al onze cijfers die met kwaliteit te maken hebben, van hoe vaak moet je nog een tweede keer opereren bij een borstsparende operatie, hoe vaak moet je een hele borst eraf halen, wat zijn je overlijdingscijfers. 1 keer per jaar bespreken we dat dan met alle ziekenhuizen die eraan deelnemen. En dan kan je van elkaar leren en dan zeg je van, goh, waarom is dat, bij ons loopt dat nou zo uit de pas, waarom loopt dat bij jullie zo uit de pas. En zo probeer je voor ieder ziekenhuis de kwaliteit zo hoog mogelijk te houden. En ja, ik moet zeggen, en dat had ik niet echt verwacht, maar wij komen eigenlijk toch als Zorgzaam best heel erg goed uit die cijfers. We zijn niet het sukkeltje van Embrace, zal maar zeggen.
En daar was ik natuurlijk oprecht heel blij om. En dat had ik eigenlijk ook wel gezien toen ik hier kwam werken. Dat ik dacht, je weet nooit natuurlijk precies hoe de dingen werken. Maar mijn voorganger heeft de oncologie uitstekend op poten gezet. En ik heb geprobeerd, en later samen met collega Cie, dat nog veel meer uit te werken. En we proberen natuurlijk zoveel mogelijk up-to-date te blijven. Zodat we voor de mensen in Zeeuws-Vlaanderen gewoon de beste zorg kunnen bieden. En dat kan niet altijd bij ons in het ziekenhuis. En wat gebeurt er dan? Dan verwijzen we ze door. En hoe is jullie samenwerking met België dan? Met Belgische ziekenhuizen, met een aantal Belgische ziekenhuizen. Dat zijn de ziekenhuizen die ook door ons geselecteerd zijn op kwaliteit die ze leveren. Want als wij... En welke zijn dat? We werken heel veel met het UZ Gent samen. Die doen voor ons de moeilijke oncologische operaties. Voor de gynaecologische operaties werken we met het AZ Sint-Lucas in Gent samen. Bepaalde ingrepen die wij niet kunnen doen, die te maken hebben met maag- en alvleesklieronderzoek, doen we bijvoorbeeld in Brugge en in Maria Middeleres in Gent. Dus zo hebben we overal, zeg maar, daar onze voelhorens in. En dan kiezen we de ziekenhuizen uit waarvan we weten dat daar een goede kwaliteit dokters zitten. Zijn er ook nog ziekenhuizen die je zegt van, nou ja, de kwaliteit is wat minder? Die zijn er zeker in België. En dat komt ook omdat ze in België niet zoals wij kwaliteitseisen hebben en supervisieprogramma's. Er zijn binnen de oncologie, is daar zeker wel een start mee gemaakt. Maar bij ons wordt er ook echt heel nauwlettend op toegezien dat wij ons daaraan houden. En ik weet dat het UZ Gent bijvoorbeeld, die heeft gezegd, wij vinden de samenwerking met Nederland zo belangrijk. Wij gaan kijken of we volgens de Nederlandse richtlijnen kunnen laten testen. En die zijn met vlag en wimpel geslaagd. De wat kleinere ziekenhuizen hier, bijvoorbeeld in Knokke of Eeklo, ja, daar zetten wij erg onze vraagtekens bij. En dat klinkt misschien een beetje naar, maar meer dan de helft van onze medische staf, onze medische specialisten, is Vlaams, het zijn Belgen. En ik heb ze aan hun ook gevraagd en bij hun is dat ook een doorn in het oog. En die zeggen van ja, wij zouden onze familie daar niet naartoe sturen. Hè? Oh. Er zijn natuurlijk ziekenhuizen die goed zijn in België, maar er zijn er ook die minder goed zijn. Zo. Zeg, en de wachttijden, als iemand, Ja. Ja, ik bedoel, je hoort het toch, hè? Ja, ik bedoel, nee, maar dat ik is ben gewoon eerlijk erin. Ja. Ik hoor natuurlijk wel eens het een en het ander en dan zeg je, als je nou naar België gaat, hoef je niet zo lang te wachten. Ja, ligt er een beetje aan ook weer waar je in België gaat. Kun je de reden aangeven? Ja, ik heb er zo gedacht van hoe moet ik dat nou een beetje verduidelijken. Ik heb een oud huis en daar moet nieuwe tuindeuren in. Ja. En dan ga je offertes vragen, dan ga je bij diverse mensen kijken van goh, waar kan ik de beste deuren krijgen. En dan krijg je een aantal offertes van mensen die gelijk kunnen. Ja. Maar als ik dan kijk, denk ik ja, is niet wat ik wil. Hè. Die zegt, we zetten een heel nieuw kozijn erin. Ja, ik heb glas- en loodramen en die moeten wel behouden blijven. Ja. Dus dat is niet de kwaliteit in elk geval niet voor wat ik zoek. En toen kwam ik bij een andere en die zijn gekomen, die hebben gekeken, die zeggen van ja nee, dat zijn geen standaard deuren, maar we kunnen ze wel voor u maken en dan zorgen we dat alles verder intact blijft, zodat alles in de oude stijl zit en dan konden we precies aangeven. Maar ja, die deur dat is 3 maanden geleden en ze gaan binnenkort pas beginnen, ze hebben een wachttijd. Ja. En dat komt omdat ze goed zijn en precies voor mij op maat werken. En dat is bij ziekenhuizen natuurlijk ook zo. Hè? Als een ziekenhuis heel weinig wachttijd heeft, dan moet je daar toch een beetje vraagtekens bij zetten. Hebben ze niks te doen? Zitten ze op mensen te wachten? En als ze niks te doen hebben, hoe komt dat dan? Komt dat omdat ze... waarom heeft een ziekenhuis niks te doen? Als dokters goed zijn, dan komen de patiënten echt wel. Hè? Net zoals bij een automonteur of bij een aannemer. Ja. Maar mag ik even... Als een aannemer dan te veel werk heeft... Ja, dan zoekt hij metselaars erbij en timmerlieden. Ja. Maar dat is bij jullie niet zo eenvoudig, of wel? Dat is bij ons niet altijd eenvoudig. Dat geldt voor heel Nederland. Het geldt ook weer dat je bepaalde restricties hebt met hoeveel mensen je kan zijn. Want het is niet alleen dat je meer internisten neerzet, maar ja, dan moet je ook meer radiologen hebben. Want dan doe je meer röntgenonderzoek. Dus dat heeft een heleboel consequenties. En als ziekenhuis mag je soms ook van de verzekeraar niet al te veel groeien wat dat betreft. Dus daar zitten ook weer allerlei haken en ogen aan. Maar als je dan langer wacht, kan dat nadelig zijn voor... het ligt er een beetje aan. Kijk,
wat ik eerst nog even wilde zeggen is, ik heb net een berichtje gelezen op Zeelandnet, is dat wij in Zeeland de allerkortste wachttijden hebben van heel Nederland. Is dat zo? Ja, dat is zo. Je hebt het niet zelf? Nee. Iedereen kan, Zeelandnet stond het op, dus op de app. Dus, en dat komt natuurlijk ook omdat wij de concurrentie met België hebben. En België kan altijd alles sneller. Komt ook omdat ze vaak, als ze een Nederlandse patiënt kunnen krijgen, een Belgische patiënt ervoor afzeggen. Want voor een Nederlandse patiënt krijgen ze meer geld van onze verzekeraar dan ze voor een Belgische patiënt krijgen. Ja, dat is gewoon de waarheid. Zo. Dat is echt een waarheid. Wij kunnen mensen heel snel zien. Onze gemiddelde wachttijd, voor de interne dan spreek ik nu over. Even andere wil ik even, dat weet ik ook niet genoeg van. Als iemand verdacht wordt van iets, als je zegt van ja, dit gaat echt niet goed met die patiënt, als je huisarts zegt niet belt met ons, kunnen mensen soms dezelfde dag of na voor de dag erna gezien worden. Dus als het moet, en ik weet dat dat voor de chirurg idem dito geldt. Als het moet, kunnen wij mensen heel snel zien. En wat we in dit ziekenhuis ook heel erg goed kunnen, in tegenstelling tot andere ziekenhuizen waar ik gewerkt heb, als ik zeg, of ik bel even met de röntgen of ik laat mijn secretaresse bellen van goh, ik heb een patiënt, die verdenk ik daar en daarvan, ik wil met spoed een CT. Dan is hij hier in Oosterburg vaak nog dezelfde dag. En in Terneuzen is hij vaak een dag of 2 dagen later. Als je dat in een groot ziekenhuis moet doen, dat is precies de reden waarom ik weg ben gegaan, dan zeggen ze ja, kom over 14 dagen nog maar eens terug. Ja. Maar als jij een patiënt hebt en je hebt kanker, of je wordt ervan verdacht dat je kanker hebt, dan wil jij geen 14 dagen wachten op de uitslag. Nee. En dat vind ik het fijne van ons ziekenhuis, is dat we hele korte lijnen hebben. Ja. Als ik zeg van joh, ik bel de chirurg op, ik zeg goh, Emanuel Dietrich Els, want we noemen ons allemaal bij de voornaam. Ik heb hier een probleem. Laatst was er een mevrouw die had een absces in de borst. En ik bel de chirurg op, ik zeg ja, ik sta net te beginnen met elkaar, ik heb me net gewassen. Hij zegt, maar maakt niet uit, ik kom eraan. Ja. Dus hij komt naar mijn poli, hij behandelt die patiënt en gaat weer terug naar zijn operatie. Ja, dat zijn dingen waar ik ook weet, waar ik in de rest van Nederland niet zoveel tegen ben gekomen. Die bereid. Misschien is dat ook wel Vlaams. Ja, dat zou kunnen, maar ik ben er in elk geval heel erg blij mee. Ik ook, ja. Zeg, voordat we het afsluiten, zijn er nog wensen om iets te verbeteren in de zorg? Ik wil altijd heel graag verbeteren. Dat hebben we laatst ook gedaan. We hebben laatst van een patiënt die bijna aan het einde van haar kuren is, dat ik niks meer voor haar heb, hebben we als hele groep, als dagbehandeling oncologie, hebben we een etentje aangeboden gekregen. Ja, dat is heel speciaal, dat is nog nooit gebeurd. Dat wilden ze heel graag doen, omdat ze al die jaren, dus meer dan 10 jaar door ons begeleid, dat echt fantastisch vond. En dat etentje hebben we dan toch ook weer te baat genomen om toch te gaan bedenken van hoe gaan we met de oncologie-dagbehandeling nog verder. Kunnen we nog meer service bieden? Hoe kunnen we mensen nog beter helpen, begeleiden? Niet alleen op het geven van chemotherapie, want dat is natuurlijk gewoon een technische handeling. Dat is niet zo moeilijk. Maar in alles wat er omheen zit. En jij zei het over een stukje angst voor kanker. Maar dat is denk ik nog niks vergeleken met de angst die je hebt tijdens kanker, tijdens je behandelingen. Ja. Als je weet dat je gemetastaseerde ziekte hebt, uitgezaaide ziekte, waar je niet meer beter van kan worden. Ja. En daar moet ik zeggen, vind ik zelf, daar heb ik inmiddels een geweldig team voor dat met ons samenwerkt. Nou, dat is toch een mooie afsluiting. Ja. En zeker, vind ik zelf ook, als je dan iets doet met een team, en dat team krijgt een beloning, niet in geld, maar gewoon een etentje. En je etentje gebruiken jullie dan om nog verder te evalueren hoe dat je nou met zo'n dag, zo'n open dag omgaat. Ik vind het gewoon geweldig. Ja. Nou, ik denk dat de kijkers ook wel genoten hebben. Kijken we eventjes naar die camera. En dan, ik heb gewoon warme handen gekregen. nou, hartelijk dank. Dankjewel, Jan. Ja, nou, geweldig dat je er was. Ja.